2, 1, go! Bij de Alvesterde Ishal in Ljouwert zetten van de Moos aan 50 eigenaars van milieuvriendelijke auto's over de eerste klimaatroute in Nederland. Ze rieden langs verschillende Frieske energieprojecten, liek als Wetterinstituut Wetses. Nou, uw signaal is dat we meer en sneller onder de slag moeten om de klimaatverandering in het zin te gaan. En dat kunnen we al hier in handelen. En we laten nu zien dat er al een heel veel mensen in Friesland juist binnen die dat al dien hebben. En dat we de komende jaren dit versneld oppakken moeten. Want wij willen in Friesland maar één ding. Wij willen weer een Alvesterde-tocht. En dat we hier opwarmt, dan gaat het net gebeuren. Dus dat er één de druk valt, omdat het wel, dan binnen het wel de Friesen met elkaar. Maar Safier is het nog net. De laatste Alvesterde-tocht is al haast 20 jaar geleden. Er valt nog een soort te winnen op het merk van duurzame energie. Zo moeten er volle meer autorieders oerstappen op elektriciteit of biogas, vinden de initiatiefnemers. Nou ja, de autobezitter die weet nog net genoeg dat we in Friesland een heel soort alternatieven hebben. Er zijn een soort elektrische auto's, maar er ben ik nog een tankstations van biogas bijvoorbeeld. En wij willen gewoon zien dat het eigenlijk volle dichterbij is dan dat je eigenlijk tanken zou. Morgen eindigt de tour in Utrecht. Het is het startplak van de kuiertocht de Climate Miles naar Parijs, dat een wichtige klimaatconferentieplak financieel.